weet ik wat vecht is. Dat het NOS-journaal bijvoorbeeld, dat wordt nu dus uitgezonden vanaf het terrein dat eigendom is van het neefje van de koning. Ik heb het opgezocht. Er is één land waar de verhoudingen ook precies zo liggen. En dat is Saoedi-Arabië. Is toch wel geinig. Is al niet zo heel spannend allemaal, hè? Want daar is de A12 en daar de Betuwe-lijn. Knooppunt Grijshoort. 2 sterren van Henry Oosterwijk. Vaak veel file. Maar ben je wakker? Ik wil met je praten. Ik zou hier in principe de hele avond mee kunnen vullen. En dat ga ik ook doen. Hier, een 8-arm octopus. Ik schrok me helemaal kapot. Ik dacht dat elke octopus in principe... Nu weet ik wat leven is. Dus niet steeds vanzelfsprekend aan een nieuwe dag beginnen. En in Bunnik hadden ze een heel groot bord langs de weg gezet met Rara, waar Bunnik? Nou, en bij de Brexit denk ik steeds vaker 3 jaar praten over een plan en dan nog steeds niet tot een beslissing komen. Als dat geen bewijs is dat ze bij de Europese Unie horen, dan weet ik het ook niet, hè?